De werkzaamheden die worden uitgevoerd aan de J. Pengelstraat is namelijk van dat het ontwateringssysteem wordt opgeschoond. Het ontwateringssysteem, daarmee bedoelen we van de straatkolken, de hoefriolering en de verbinding van de straatkolk naar de hoefriolering toe. De werkzaamheden die worden uitgevoerd hebben geen een vaste strekking, maar zijn wegen dat we gaan aanpakken. Namelijk de Pengelstraat, de Washingtonstraat, de Lalaroekweg, de Dr. Sophie Redmondstraat en de Johannes Boemerstraat. Het is heel belangrijk om de kolken schoon te maken, aangezien water de grootste vijand is van asfalt. En wanneer er te lang water blijft op het asfaltverharding, ontstaat er schade. En om dat te voorkomen dient het ontwateringssysteem opgeschoond te worden. De werkzaamheden zullen uitgevoerd worden binnen 7 tot 8 kalenderdagen. De werkzaamheden worden uitgevoerd onder toezicht van de wegenautoriteit door de aannemer. Er is een boodschap naar de weggebruikers toe tijdens de werkzaamheden om rekening te houden met de werknemers, de arbeiders van de aannemer en even geduld te betrachten wanneer ze over de Pengelstraat heen gaan.